Een hele goeie joen en welkom bij een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik ben op nij net in Friesland, maar in de buurt van Hilversum, in het warme Schravenland. Hier achter mij, in de Schravenland studio, ja het ziet er net echt uit als een studio, maar dat is het toch echt, neemt de Frieske band Make Believe zijn nieuwe plaat op. Nou is die band net heel Friesk, maar er is wel een Frieske link, dat zal ik alweer dadelijk wel uitlezen. Want misschien denk je toch wel, Make Believe, ik had er nog nooit van jet. Nou ja, dat kan misschien wel, ze worden wel een soort draait op de landelijke radio, maar in Friesland net een heel soort. Ik denk dat het handig is dat we in elk geval de clip eerst maar even chillen, want dan wist in elk geval werd ik het oerhaf. Dit is Make Believe My Another Night at the Disco. De clip is opname in discotheek Noah in Ljouwert. Wil je deze clip nou takken wieke waarom zien? Surf dan naar clipcar.nl en breng die stem uit. Ik zal naar binnen. Ik vind het net zo leuk, Leeuw. Wat zijn jullie hier aan het doen? We zijn wat tweede partijtjes aan het opnemen voor de gitaar. Jullie hebben wel een link met Friesland, hè? Ja, we hebben daar eigenlijk met z'n allen op school gezeten. En dus de band is daar ook ontstaan. En onze manager nu is ook Fries, dus dat is de Friese link. En op welke school hebben jullie gezeten? 3 van ons op Poppenmedia van Friesland College. 1 van ons heeft Popacademie gedaan. En iemand heeft music management gedaan op de... Waar was dat, Jasper? Stenden. Onze eerste single werd opgepikt door 3FM. En ja, sindsdien gaat het eigenlijk heel goed. En nu zijn we bezig met de debuutplaat. En hoe gaat het tot nu toe? Ja, echt heel goed. Het gaat echt gek. Ja, we zijn eigenlijk zonder enige verwachting zijn we gisteren de studio ingegaan. En nu is er alweer iets heel vets uitgekomen. Dus dat is echt boven verwachting. Echt heel vet. Arno. Hallo. Wat is nou precies jouw rol in het geheel? Mijn rol? Ik ben de producer van Make Believe. Ik ben eigenlijk een soort extended band member. Een paar dingetjes wat ik gedaan wat erg bekend is. Ik heb bijvoorbeeld Lange Franse Baas B heb ik ook geproduceerd. Een paar albums geleden. Het Land van was toen een vrij groot succes. Ik heb bijvoorbeeld ook bij Spanner, bij Siep in de band gespeeld. Hoe zijn jij en Make Believe bij elkaar gekomen?
Nou, we hebben eigenlijk op een gegeven moment contact gelegd via mijn vriendin Nienke. Die is een beetje op zoek soms naar talenten. Die was een beetje aan het zoeken. En zij, volgens mij meen ik weet niet of ik het goed heb, maar op een gegeven moment via MySpace kwamen we in contact met Make Believe. En zij hadden nog niet echt wat goeds opgenomen. En ze zaten gewoon een beetje tegenaan te hikken. Ze waren lekker aan het repeteren. Maar er moest nog wat coaching bij en ook gewoon goede opname. Dus toen hebben wij een soort van plan gesmeed. En dan eens kijken hoe ver we kunnen komen met die demo. Nou, toen was er interesse van derden partijen. En zo is eigenlijk het balletje gaan rollen. Ja, het klinkt allemaal behoorlijk vet en groots. Wat is nou je geheim? Dit knopje. We gaan niks verwachten dat er gaat gebeuren, maar ja, de 2 singles, dat die zo goed opgepikt worden, dat is wel echt gek. En we hebben op Sziget gestaan in Hongarije van het zomer. Dat is het grootste festival van Europa, midden in Budapest. En meteen 1,5 week daarna stonden we op Lowlands in de India-tent voor 3000 man. En dat was ook wel echt te gek. Ja, ik ben hier dus in de studio, maar in de radiostudio van Noorderwien. Wie een weekend zangeres Aafke Zuidersma met Ronald Reinders. Kist misschien wel van het hitje De Zon. Is ik wel vaak draait bij us op de radio. De landelijke airplay had ze nog net echt, like als Make Believe hier achter mij. Maar het zit er haast. Ja, het loopt best goed. Hij is half juli is hij uitgekomen. En hij is eigenlijk de hele zomer wel gedraaid, ook wel door jullie al. En door TV Noord is hij de clip ook heel veel vertoond. En er zijn een behoorlijk aantal playlisten terechtgekomen. Nou, het wordt wel landelijk gedraaid, maar dan op regionaal niveau, zeg maar. Dus het is wel ook TV Oost en dat soort dingen. Maar ja, het zou mooi zijn als we 538 of weet je wel, echt de grote landelijke stations het ook een keer op gaan pikken. Maar het blijft een moeilijk verhaal. Wij zitten samen in de band Energy. Daar spelen we heel veel mee en ik schrijf heel wat jaren eigen liedjes. Nou, dit is mijn verste band en ja, thuis gewoon lekker creatief ompingelen zelf. Ik wil wat nummers scrollen. Toevallig komt er van Chris, ik ga ook een Chris-nummer scrollen, freestylen. Daar heb ik nog wat mee ontpielen, dus ik ben al helemaal voorbereid op de Chris, steeds maar. Dus gewoon lekker creatief bezig. Buiten dat ik muzikant ben ik ook docent hier aan de Noordelijke Hogeschool, ook een soort muziekdocent. Ja, nou, ik heb nu bijna qua liedjes, qua hoeveelheid wel bijna een plaat af van een liedje of 12, 13. Maar ik zou het mooiste vinden dat een van die singles het echt een keer landelijk goed doet. Want ik kan nu wel een LP uitbrengen of een complete album, maar ja, die gaan mensen natuurlijk nog niet echt massaal kopen, denk ik. Nou, weet je wat het is? Deze single, wat ik al zei, die doet het best goed. En wordt ook gedownload voor het eerst. En dat is natuurlijk ook wel mooi dat mensen je gaan zoeken en dat ze ook daarvoor willen betalen. En dus ik denk dat met het volgende single de wegen nou wel weer een beetje makkelijker zijn. En dat we misschien nog weer een stapje hoger kunnen komen. Met het succes van de nieuwe singles. Ja. Ik zie je in de Poelenstraat. Ik hoop niet dat het overgaat. Blij zijn zomer. Ik kan de hele wereld aan. De band Ljouwbjer had een nieuwe videoclip. We komen de 2 heren van de band geregeld zien op iPop en orenoptredens, maar hadden nog nooit echt wat mee dien. Misschien wel vanwege die moeilijke namen, Ljouwbjer. Ik kan het haast net goed uitspreken. Ik hoop dat ik het nou wel toch. Ze hebben een nieuwe videoclip maken en die kunnen we dan nou eindelijk zien litten. De heren zullen ik op reis naar het Boeteloon. En voordat het zover is, ga je douw het allemaal bij haar del. Goeie, wat ben jij aan het doen? Goeiedag. Nou joh, vallen mij wel een beetje met die camera hier. Nou, wij hebben een cd uit. En die hebben we natuurlijk even promoten all over the world. En we dachten van, nou, Rusland is wel een goede plek. Er komt dus namelijk een beetje waar, dus Rusland wordt het. Ben je in een band? Ja, wij zijn een band eigenlijk, ben we een duo. We maken Friestalige harkzandjes. En nou ja, wat Ilke krijgt ik als hebben. Hij krijgt een cd opgenomen. En die komt hier in Nederland, komt die haast heel wat oktober komt die uit. En in Rusland is hij nou al uit. Dus die zullen we daar even promoten gaan. We zijn daar uitgenodigd door kunde van ons. Ja, daar zullen we haast even met al het beestje hebben het En wat vindt jouw vrouw ervan? Wat vindt mijn vrouw ervan? Ja, nou ja, die vindt dat
Ja, net zo mooi eigenlijk dat ik zo lang verhuurd ben, maar wat is dit voor heer of zo? Dit is voor heer. Ah, Zie je? dat heb ik wel eens vaker, jongen. Zit bij mooi in heer. Ja, zit bij mooi in heer. Vladimir Ljouwbert, daar komt dus namelijk bij. Dus, daar hebben wij in principe niks mee te maken. We hebben ooit een keer heel lang niet toen bij de muziek maken, toen weer eens even een naam bedenken. Op internet even wat ontzien en dan kwam ik de naam zien van een Russische gitaarbouwer. En die heet dus Vladimir Ljouwbert. En nou ja, het is wel leuk dat hij dat gitaren bouwt, dat is heel toevallig. Maar we vonden die achternaam wel leuk, Ljouwbert. Ljouwert, ik kom uit Ljouwert, hoofdstad van Friesland. Dus Ljouwbert, Ljouwert. Ik denk van nou, het klinkt wel een beetje vreemd, een beetje apart. Maar ik wil even in die caravan share van Jim dan. Ja, wees wel. Ja, wees. Ja, nou, als je voor de muziek, ja, we wel duidelijk een keuze maken dat we zo van alleen de gitaar. Ik draag mijn chocolade, ik puur. Maar de chocola en het, ja, qua eten houden dat puur. En drink altijd mijn Ranja, dat ja, drink ik puur, dus dat is altijd lekker. Nou, we hebben van Clipcar nou wel wat een primeurke, want we gaan in mei richting Rusland nou, of net? Want je bent onderwijs nou, of net? Wij zijn onderwijs naar Rusland, ja. En waar riet je nou dan? Wij hebben Boris op Skarlen. Dat is een Russische gastarbeider hier. En die moest toch eens weer waarom en vrij had ik weer maar waarom in ieder geval. Ken Friesland je in kwart nog eens live zien? Nou, we zullen eerst even naar Rusland afgezeld. Oh. Ja, wij doen even een peroptrends in Rusland. Komen we waarom voor het Sjogfestival. Dus dit hier voor de 33ste keer en daar zijn we in Drachten in de lawaai spelen. En dan ja, waarom denk ik naar onze Russische vrienden. Dan zijn we in Village, ja. Ja. Waarom zullen we nou eigenlijk stilstaan? Hey! Hey! Me fuel! What? No fuel! Hello? No fuel? No fuel! Zijn we hier in overleven? Vodka! No! Vodka! Hallo? Boris! En hier is hij dan, de nieuwe clip van Ljouwbert, Doosje. Hey Famke, je stond met mij mooi, dan gaan wij op reis. Pak die beer en make-up tas, dan gaan wij hier wij. Maar de vlinturen vlinnen net, het is een diezenige snijn. De trein staat stil, oh, het is weer Safir, het is een smarrige yesterday. En een auto hebben wij net, dat hier uw staflicht west. De fiets had weer een lekker boon, hoe komen wij uit dit vier te loon? Douche met mij. Douche, oh ik douche met jij. Douche met mij. Douche, oh ik douche met jij. Daar zitten we dan op de bank, hoe hebben we liedje naar elkaar. We binnen hier vier komen, maar wij gaan elkaar douchen met mij. Douchen, oh ik douche met jij. Wow, douchen met mij. Douche, oh ik douche met
In het vorige seizoen van Clipcar Plus wie ik in de popbunker van Ljouwert bij de verkiezing van een nieuwe jongeres van de band Ska 3. En toen vertelde Hielke Maus al dat de band plannen hier om naar België te gaan. Een paar weken geleden kwam de band Grut in het Nijs. Misschien hast er wel wat van mij kregen. Omdat ze in België net zo blied wienen met de band. Ze vonden de teksten nogal provocerend. En ze vonden dat ze van die vestjes van K3... nou ja, op zijn zacht zijn toch wel vrij grove teksten maken hier. Toch gingen ze al een weekend gewoon weer naar België toe. En wij winnen erbij. Je weet niet wat er gaat gebeuren. Ik bedoel, daar kun je lang of kort over praten, maar je weet niet wat er gaat gebeuren. Kijk, je kan er heel veel woorden aan vuil maken, hè? Maar uiteindelijk weet niemand wat er gaat gebeuren. Want ja, je kunt wel denken dat je controle hebt en daar heel veel over praten en redeneren. Maar uiteindelijk weet je gewoon niet wat er gaat... 2 maanden geleden of zo speelden we in Gent. En toen is dat die hele ophef is. Toen hebben we dus blijkbaar iets gedaan wat mensen net leuk vonden. En dat was een reden om het optreden wat we begin september en zo. Of van mij begin september. Dat is daar toch toen alles. De sponsor en de organisatie waren het niet helemaal eens of wij nou voor dat tweede festival op het goede moment geboekt waren. Vervolgens is daar een beetje Zwarte Piet heen en weer gespeeld van wie nou precies die bom heeft gedropt. Dat bleek dus onduidelijk. En vervolgens stoorde de politiek zich aan ons en daarna kon ik niet meer normaal over straat. Omdat ik werd aangevallen door woedende kinderen. Daarna is het feest compleet en een Vlaamse politicus begint een campagnetje in de band. Met zelfs een eigen Facebookpagina. Geen Ska 3 voor onze kinderen. Mooier keert haast net betinken, zoen je ze. Ik weet niet, ik denk dat je als politicus beter met andere dingen kan bezighouden. Het is wel jammer dat het onze Belgische boeker heeft gekost. Die vond het toch allemaal net iets te spannend worden en die zat met zijn klanten hier en zijn bands hier. En ja, die vond ons daar toch niet in passen. Ik denk dat ik bijna 3-4 dagen alleen maar aan de telefoon heb gezeten. Gewoon en met gestreste boekers, met kranten, radio, televisie. De website van de band knalt haast uit elkaar. Normaal 30 bezoekers, nou 30.000 bezoekers per dag. En bij het optreden van Aron en Sneun is er eigenlijk nog weer media aanwezig. Wij komen een reportage maken over het optreden van Ska 3. Omdat het, er was een beetje om te doen hier in België. De lokale politicus van Vlaams Belang had deze journalist eigenlijk benaderen. Blijkbaar kende de man zelf niet, zou er iemand uit het Gentse zijn. En ik heb daar ook een e-mail van gekregen van die man. Ik had hem nog nooit gezien of gehoord. En die heeft dus heel wat mensen gemaild en ook een Facebookpagina opgericht. En ook opgeroepen omdat de gemeente Reti, waar nu het optreden plaatsvindt, om zoveel mogelijk mails te sturen om het optreden niet te laten doorgaan. Uiteindelijk kwamen er maar fjouwer boze e-mails bij de gemeente en die zegden er geen aanleiding om het optreden te verbieden. Zelfs die politicus die geprobeerd heeft ons hier te weren, die heeft ons vanmiddag nog via Twitter succes gewenst. Dus dat komt helemaal goed. Wij zijn vooralsnog de lachende derde. Vorig jaar winnen we nog bij de auditie van de nieuwe jongeres van Ska 3. Marit, waarom dus de auditie? Dat lijkt me gewoon hartstikke leuk bij Ska 3 jongen. Als je eens even wat dat winnen is. Hier zie ik dan. Al een tijdje het nieuwe skatje. En wat vindt het nieuwe skatje van al die toestanden? Nou, het heeft dus heel veel publiciteit opleveren. Dus ik vind het hier maar lekker mee terug. Hey, je kan mij vervangen, denk ik. Ik ga gewoon naar huis. Dus laten we even rondmaken met Arno en dan speel jij gewoon de cd in. Nou, ik denk dat ik het beter bij presenteren kan houden, hoor. Want het ging meteen al mis. Maar dankjewel voor het compliment. Laten we maar even zien naar het oersje van de top 3 van Vliene Wieke op... Nummer 3. Het is een mooie zomerdag. Viel de Wien van Hermine Zwart. Op... Nummer 2. Illinois My Chase the Sundown With Me. En op... Nummer 1. Ricardo Munoz My I Can't Stay. Again I start to wonder what I've been thinking for so long.
smiling. Oh, what a scene. Again, I'm breathing easy, feeling that I can't stay. With the crowd hanging over my head, I wanna make it out to you. Live this way, and I can't stay. Without you telling me we're good again, I wanna make it out to you. Set things straight. I can't stay. With a cloud hanging over my head, I wanna make it out to you. Live this way. I can't stay. Without you telling me we're good again, I wanna make it out to you. Set things straight. Let me set things straight. Let me set things straight. Let me set things straight. Hij komt uit Snits, dit is Ricardo Munoz en hij had een platendeal bij Universal. En die kwatten in dit programma nog volle meer over deze genre. Kies deze week de stemmen op 3 videoclips weer bij Clipcar Plus. Als eerste Ricardo Munoz met I Can't Stay. Laubier met Doensje. En vanzelfs Make Believe met Another Night at the Disco. Surf naar clipcar.nl en breng de stem uit op de clip die sto graag vromsjen worst. Tak een weekend. En na een weekend binnen we op een kasteel. Hoe en waarom? Dat is juist na een weekend. Hoi!